De meeste mensen weten wel dat ik een artiest en theatermaker ben. Dat is een prachtvak. Maar daarnaast ben ik ook, al 3 jaar, veehouder. Ja, ik heb als alle boeren een UBN-nummer, een uniek bedrijfsnummer. Ik sta geregistreerd, krijg als alle boeren, bij de RVO, Rijksdienst voor Ondernemend Nederland. En ik heb een online RVO-account met een officiële stallijst. En in mijn stal stiet dier NL 04760. Oftewel, een dwergguide. En ik neem haar gewoon sikke. Ja, wij leven in een land waar elk veebeest geregistreerd staan maat. Zodat de instanties altijd weten waar het gevaar zit. En ik al heeft maar 1 dwergguide, vader leuk, dan best ook gewoon veehouder. En daarom maak ik me eens een beetje zorgen, want het kan joet of morgen samen wezen dat ik 150 dierenactivisten in de tuin heb. Maar eens ken ik daar net een grapje over, want de man die wint er 150 dierenactivisten die het inbrutsen in een bargenstal en daarmee ontlacht brengen worden hoe verschrikkelijk de boeren in Nederland wel net met haar en vee omgingen. De discussie tussen boer- en beestenrechtorganisaties die wordt al een mooi skoft, maar het neemt nou zeer zwargelijke vormen aan. Wij leven in een vrij land waar elke in een mening heeft en best uit de veehouderij vindt het sneu dat beesten in een stal staan en daarom geen vlees is helemaal prima. Dat mooi. Maar nou dierenactivisten bij de boer inbrengen, maar 150 man op een heem staan, maar zijn al een vestjes jongen van push hem jou, help de biggetjes gauw. Bargen in dit geval loslaten willen zodat ze vrij binnen en daarmee de volksgezondheid in gevaar brengen en menen dat bargen zwier mishandelen worden, liek als keigeiten, hen en skiep. Die mensen hebben dus net helemaal goed verdiepen in de wierengang van zaken binnen een boerenbedrijf. Want de feiten binnen nergens in de wereld het best net zo goed als in Nederland. Een boer heeft zich gewoon meer regels en wetten omgaande milieu en diervriendelijks te houden dan dat wij in de gaten hebben. Een koe hoeft maar 3 keer te volle te kucheling. Een guide hoeft maar onder diarree te zitten. Een boer hoeft maar 2 gram te volle dong uit te rieden. Een skiep hoeft maar te hinken omdat ze zich verstapt het. En een hen hoeft maar miauw te zitten in steef van tak tak. Of de boer heeft een inspectie op het hiem om te zien wat er aan de hand is. In ons land staan er heel wat tegen op de boerruchten. En zo hij de regels en de wetten ons in leers lappen, dan heeft een boer simpelweg het eens bestaansrecht, want dan gaat het bedrijf dadelijks op slot. Dus als die dierenactivisten van Meet the Victims dit nou even weten hielden, dat een boer zijn uiterste best doet om zijn beesten maar zwaar te behandelen, dan hier de wetvier van Meet the Victims als stukje waardering de boer een taart in de vorm van een barigjoen. Een bosk blom van zijn vrouw maar een kaartje weer op steenken van hartelijk wensen dat je het zo goed doet. En dan hielden de oren 148 activisten de boer een hongersquotie ken en hinden ze ken tegen tank dat die dag en nacht inzest voor uw steekje spek. En dan hinden ze maar zijn handsong, de boer dat is de kerel.